belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een groep bewoners van RIF is vanochtend vanuit Otrabanda naar Forti en het parlement van Curaçao gegaan. Ze wilden daarmee aandacht vragen voor hun situatie. Volgens hen wil Fundación Cas Popular dat ze uit hun huizen vertrekken. Daar zijn ze het niet mee eens en ze vragen de regering en het parlement om voor hun rechten op te komen. De Extra meldt vandaag dat minister van Financiën Javier Silvania niet echt positief lijkt te staan ten opzichte van de gratificatie van 1750 gulden voor ambtenaren. Hij gunt de ambtenaren dat bedrag, maar weet niet of er voldoende ruimte is omdat hij zelf ook 3% vakantiegeld wil betalen aan de ambtenaren. De komende dagen zal meer duidelijkheid hierover komen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Minister van Financiën Javier Silvania heeft gisteren aangegeven dat staatssecretaris Van Huffelen van Koninkrijksrelaties het CFT kan vragen voor advies over het voorstel van de minister om 3% vakantiegeld te betalen aan de ambtenaren. We moeten even wachten voordat er meer duidelijkheid komt, dat dus Silvania gisteren tijdens een persconferentie. Medewerkers van de ministeries van Economische Ontwikkeling, Gezondheid en Sociale Ontwikkeling samen met medewerkers van BAP en de politie hebben gisteren een illegale tandartsenpraktijk ontmanteld. Deze was gevestigd in de Zadelboomstraat in Janwee en het gaat om een relatief luxe, goed onderhouden tandartsenpraktijk waarbij ook veel mensen van buiten Curaçao worden behandeld. Maar de tandarts zelf beschikt niet over de juiste papieren en daarom is de praktijk stopgezet. Parlementariër voor de partij CAM, Miguelangelo Lo Martinez, heeft laten weten dat hij wel op Curaçao is, maar dat hij de afgelopen periode een mediastilte heeft ingelast. Er was niks meer vernomen van Martinez sinds een vertrek van een parlementaire delegatie naar Colombia. Maar volgens Martina is hij wel op het eiland. Onbekenden hebben in de nacht van maandag op dinsdag geschoten op appartementen in de Zapotekenweg in de wijk Groot Kwartier. De politie onderzoekt de zaak. Er zijn 22 kogelhulzen gevonden en in de muren zijn verschillende kogelgaten te zien. Niemand is gewond geraakt. Op Sint Maarten is parlementslid Frans Richardson samen met zakenman O'Neill Arendel gisteren ook in hoger beroep schuldig bevonden in het zogenaamde Emerald-onderzoek. Dit gaat over grootschalige fraude in de haven van Sint Maarten. De voormalige directeur van het havenbedrijf, Mark Mingo, is vrijgesproken. Richardson is oud-leider van de politieke partij USB. Hij werd in eerste instantie tot 36 maanden veroordeeld, nu dus tot 16 maanden minder. Niettemin acht de rechter het bewezen dat hij $370.000 heeft aangenomen als beloning voor politieke steun van een baggerproject. Verder is hij verantwoordelijk voor het witwassen van geld en belastingfraude. Hij mag 5 jaar niet herkozen worden in de Staten van Sint Maarten. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.